Dames en heren, het begint denk ik te sneeuwen, want ik heb gezien op YouTube, of ik heb gezien op Xbox 360 dat het begint te sneeuwen, maar ik weet niet als PlayStation 4 hetzelfde is. Ik zie wit liggen, wit op de grond. Ah ja, plus mijn naam is Onegamemaker, dus ik speel nu GTA. En kijk hoeveel geld ik heb. Ja, het is sneeuw. Joepie! Sneeuwballengevecht! Sneeuwballengevecht! Allee. Kom op, laden. Kijk hoeveel geld heb ik. En nu kan ik ding kopen. Oei, geen pijns kijken. Blijkbaar gehoord van Chromo dat hier nieuw waren staat. Bij Benny's nieuw wagen, welke dat weet ik niet. Ik denk die twee. Dat is gratis, dat weet ik. Die weet ik en dat is geen gratis, die heb ik op, die heb ik. Dus ik weet niet. Ah, stok. Die en die heb ik niet. Maar die twee ken ik al lang. Wacht hè, gaat op de bank zitten eerst. Gaat op de bank zitten. $18.000. Dus ik kijk van hier. Kijk even hier. 225. Of 210. Of 200. Ik zou wel heel kijken. Kijken hoeveel kost een appartement. What the fuck, 3 miljoen. 1 miljoen. Gewoon een appartement, hè. Ik heb nu 200. Ah, ik heb al een appartement. Die ga ik kopen. Hier, return. En die ga ik definitief kopen. ML kan dream. Jippie, nu heb ik een groot appartement. Nu kan ik huis beginnen, eindelijk, finally. Dan kan ik heel wat geld verdienen. Huis is wel gemakkelijk, want ik kan niet veel geld verdienen. En eigenlijk ook niet, want continu een coördineren en plagen. Dat is wel moeilijk
om te rijden. Look, we need to talk. I've got a proposition that might be mutually advantageous. Come to my warehouse off the freeway. We'll discuss it. Kijk mijn naamplaat, ik ben Casper. Dat is mijn echte naam. Dan ga ik eerst naar Leicester toe. Met de L van Leicester. Dat is mijn Twitter. En dan heb ik 14.000. Dus ik kan eens beginnen wanneer ik wil. En gaan we niet wanneer ik wil. Op PS3 en op Xbox 360 zit hier GTA veel glitches, foutjes. Maar nu is het allemaal gemaakt blijkbaar, want ik kan niet meer in een Mazebank. In de politiebureau, FBI-toren, daar kan ik niet meer in. Nu is het allemaal veranderd. En bij Xbox 360 kun ik er wel en hier kan ik ook in. Maar op PS4 niet. Dat is allemaal moeilijk. Nu gelijk ik weg. Nu drift ik. Het is vuurwerk, hè. Yes, come in, come in. It's good to see you again. Been a while. Yeah, I've never been good at small talk. I don't have many friends. I do sometimes meet people online, and then I arrange to meet them out in the real world, and then I go there, but I hide and I watch them, and I think, wow, now you are experiencing 1% of what I felt my entire childhood when I spoke to a girl. Wacht even, ik moet bellen. Vertel eens. I've never told anyone that before. Feels good to talk. So, I know you've been complaining, but you weren't ready. Now, maybe, just maybe you are ready to do real work. I mean, are you interested? Because if you are, I have a few things coming down the wire soonish. If you want, I'll contact you. But don't let me down on this. I'm putting my neck on the line, and I like my neck. It's my best feature. Aside from my sparkling conversation.
We might be ready to move on this thing. If you want to work, you'll get a knock on your door any minute. Hallo. Hallo mensen, ik ben terug. Dus, ik heb nu een grote appartement gekocht. Van 10 auto's in. Dat kost 217.000. Dus als je wilt kun je op PlayStation 4 spelen. Maar dat is moeilijk. Dus allemaal updates in. Ik ga direct laten zien welke updates is. Ik ga... Nee, niet in mijn huiskamer gaan, lul. Dus ik ga hier. Kijk, als ik op dat druk, travel and transport, kun je bandage klikken. En dan kun je kijken wat je hier hebt. Bijvoorbeeld hier, dat is een nieuwe 100.000 euro. En dat is een Porsche-achtig. Je hebt ook nog een nieuwe 1.440.000 euro. Dat is een adder, zo gezegd. Dat is een andere naam. Truf da Nero. Of een motto van 169.000. Dat is free. Ja, op Xbox 360 staan. Dat is ook free. Die heb ik ooit gekocht, maar die heb ik teruggekocht omdat zo'n ellendig wagen is. En als je die koopt, kijk maar hoe kun je die pumpen. Die auto is die auto, die heeft mijn broer. Nog niet gans gepumpt. En als je gans gepumpt hebt zoals dat, kun je zo het ene kopen. Maar als je die koopt, kun je zo worden. En als je die fucking Porsche koopt, dan kun je zo'n Porsche kopen. Maar als je bijvoorbeeld zoals mij koopt, moet zeggen, die koop, komt de chique vette bak. Momenteel een PlayStation 4 op Xbox 360. 3, 2, 1. Een sportmodel. Kan zijn dat de voorkant lichten ook brandt, dat weet ik niet. Dat kost 12.000. Dus ik weet niet hoeveel kost er een Xbox 360, dat weet ik niet, ga eens kijken. Of morgen of straks, ik weet niet. Nou, allemaal fucking noob auto's, behalve die, als je die pumpt, kun je zo auto pakken. Maar nu ga ik iets doen. Hij starten. Hij is hetzelfde als Xbox 360 of een PS4 of Xbox One of PC, maakt niet uit, allemaal hetzelfde. Ik heb nu momenteel geen geld meer, dus. Oh. Kijken voor mijn vrienden. Als ik mee wil spelen. En kijken als ik. Kom op. Kika, pak op. Ah ja, ik heb mijn eigen crew al gemaakt via PlayStation 4. Dat is de politiekillers. En dat is wel handig. Want Xbox One en PlayStation 4 en PS3 en PC en Xbox 360 is veel verschillender ding. Dat is wel gemakkelijker, want dan kan ik mensen die een PlayStation 4 hebben laten joinen in mijn crew. Want ik ben eigenlijk, moet zeggen, op Xbox 360 ben ik fucking pro. Ga maar en vraag maar aan mijn vrienden op Xbox 360. Vraag maar, ik ben fucking pro. Racing ben ik ook fucking pro. En dat is maar. En niemand laten komen, dus ik ga invite automatisch drukken. Dus ga er iemand laten komen. Oeh. Nu heb ik een vriend. Level 77. No coding.
Nou ja, als iemand kijkt, dan kan ook hij of hallo en zeggen. Dan kan ik terug reageren als ze wilt. Dat moet niet. Dat is wel handiger en dan kan ik weten wie dat is. Of als je geen ding hebt, dan kan je geen YouTube kanaal kun je gewoon aanmaken. Dat is ook gemakkelijk. Normaal heb ik in gedachte een motorclub koop. Motorclub eerst. Maar als ik een motorclub koop, dan kan ik geen hijs meer doen. Maar ik heb mijn dag veranderd dat ik in mijn appartement koop. Het goedkoopste wat er is. Van 10 auto's in parkeren. Dat is het goedkoopste. Maar onthoud, ik kan niet drukken, want ik ben pas nieuw. Dus je moet wachten tot het nog gedaan is. It's something very big. It's not quite ready yet, but I wanted to see Het duurt te lang. What I've got is a Fleece Bank franchise. And it's nothing too complicated. There's no buy-in. Normally, there would be a buy-in. You would put in money up front, we would arrange the job, and you would pull it off. But this time, I'll cover the upfront costs. Call it the price of getting a look at you. And there's no risk to you. Unless, of course, you count getting locked up or shot. Ah ja, mensen die wel Xbox 360 wil spelen, ik geef een raad. Xbox 360 is dood. Want daar kun je weinig doen. Heel weinig. En daar is het maar heel weinig. Want je hebt daar geen updates meer. Alleen bijvoorbeeld sneeuw, zoals hier. Maar daar heb je geen bennies. Daar heb je geen nieuwe appartementen. Die heb geen nieuwe auto's, niks nieuw. Maar als je op PlayStation 4 of Xbox One of PC koopt, PC komt continu updates. Zoals nieuw en zoals oud. En een fucking noob left. Ik moet geld hebben. Laat ik even inbellen. NASA. Nu heb ik iemand gestuurd. Kijkers, als jij iemand, twee mensen hoort babbelen, dan zeg gewoon ik hoor twee mensen. Dat betekent dat dat werkt, anders niet. Als je mij alleen hoort en de ene gast niet, dan zeg je gewoon dat ik ene gast niet hoort. Of maak gewoon een account aan op ik denk het weer YouTube. Waarom lieft er iemand? Godverdomme, waarom? Waarom? Ah. Wacht thuis jongens, ik ga ook eens Kika roepen met mijn vriend. Hier is mijn auto.
Enige auto die ik heb. Gans GTA. Enige auto. Zie, enigste auto. Enigste auto die ik heb nu. Enigste auto hè. Enigste hè. Van gans GTA. Nu kan ik tenminste geld verdienen. Dan kan ik tot 1 miljoen verdienen als ik wil. Kom op. Ik heb toch heel benen, want dat duurt wel lang met die klon, joh. Yeah, mijn kaasboom. Mijn kaasboom. Kijk eens kijken. Het raam. Schoenen. Ah ja, juist, ik ga eens kijken. Bij de walstok. Kika.
Goed nieuws hè. Nee, ook nog goed nieuws. Ik twijfel tussen appartement of een motto. Raad eens wat ik gekocht heb. Appartement. Nu kan ik zelf huis beginnen. Gaan we huis beginnen. Want huis duurt... En, ik heb eerste auto. Dat is... ik weet wel lekker hè. Ik ga hartstikke hard. Ik krijg veel geld. Bedoelt jij party? Stuurt je mij dan de invite dan? Echt door. Enter the garage. Kijk, als het Engels is. De Zwitserse. Ik haat de Zweedse. Polo. Polo, polo, polo. Ja. Sponsje. Perfect. Nobody is perfect. Hé, kijk hier, KD. Oeh, nee. Kijk, en kijken, de KD moet je kijken, de KD. Als ik meer dan 100 de 100 heb, dan is die modder. Kan zijn dat hij een modder is, dat kan je nooit weten, want hij minder dan een KD andere. Ik ga eens mijn auto rond. Ik ga mijn auto verplaatsen, echt voor. Dat weet ik al. Ik kan CEO worden, maar dan heb ik 4 of 5 miljoen voor hem. Ik heb CEO gekillt.
Ja. Ja, ik ga vlug in mijn appartement. Het is wel Kuruma. Hij is het eerste Kuruma. Ja. Eigenlijk als 100% is dat geld verdelen. Hallo. Hé, kleine nap, als je nu niet antwoordt, dan ga ik je bannen. Dat helpt ook niet, hè? Nee, ja. Ik hack Gerrit. Let's go. There's a police franchise on the Western Highway near Chuma. Nu word ik gebeld, wacht even. Word of warning, we're on the job right now, so don't let the cops notice you. If they come after us, we call it off. So, my taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this. Well, funny you should ask. We're driving out to the bank, taking a look at it, picking up some equipment, and then heading back to make our plans. Not very complex at all. We're not going in, we're not poking it with a stick. We're just sitting back and taking a look. You see, I like my scores like I like my dates. Across the street and unaware they're being watched. Alright, so why this bank over all the other banks in the state? Why does
fortune favor this one? Another good question. You're full of good questions. You're like a child whose parents think it's clever, or the IRS. Well, this bank's got some safety deposit boxes, and in one of those safety deposit boxes are some bonds being hidden from the tax man that no one's gonna report missing. All starting to make sense? Security should be light, well, relatively light. Light if your daydreams are raids on the Union Depository. Ja, ik ben terug. Quite heavy if your day job is turning over liquor stores and gas stations. And the bonds in the box will be worth more than a few rumpled notes from a till, so the minor escalation is worth it, if you can handle it. Plus, you know, the sea view, nothing like staring at the ocean while you contemplate money and power and incarceration, homicide, weighty issues surrounding your first foray into serious armed robbery. I'm assuming you're kind of a cerebral crew, because otherwise this whole not talking deal just kind of puts you on the spectrum, right? Okay, well, how about we just get there and see where we're at? People, volg de... Rijd gewoon naar de geellijn. Volg de gewoon lijn. Nee, als de heist, finale heist, en dan kun je ook romben kopen. Nee, de appartement kost 217.000 appartement. Dus normaal kun je ook een huis beginnen als je wilt. Maar je wil niet. Sneeuw is wel moeilijk, hè? Weet je hoe dat moet? Gaat niet. Waarom? En nu kunnen we doen sneeuwballen pakken. Rust. Kom eens hier staan. Kom eens bij mij. Kom bij mij staan. Pak pelken naar links pakken. En blijf oprapen. Gaat niet, wij zijn huis bezig nu. Kom, stap. Stap in de auto. Mes. Stap in. Je moet wel hacken, hè.
Western Highway, near Chumash. Word of warning, we're on the job right now. So Nee, zelfs als ik terugrijd, dan moet ik een hekken gaan. Ja. My taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this. Well, funny you should ask. We're driving out to the bank, taking a look at it, picking up some equipment, and then heading back to make our plans. Not very complex at all. We're not going in, we're not poking it with a stick. We're just sitting back, taking a look. You see, I like my s'mores like I like my dates. Across the street and unaware they're being watched. Alright, so why this bank over all the other banks in the state? Why does fortune favor this one? Another good question. You're full of good questions. You're like a child whose parents think it's clever, or the IRS. Well, this bank's got some safety deposit boxes, and in one of those safety deposit boxes are some bonds being hidden from the tax man that no one's gonna report missing. All starting to make sense? Security should be light. Nee. Well, relatively light. Relatively light. Light if your daydreams are raids on the Union Depository. Quite heavy if your day job is turning over liquor stores and gas stations. And the bonds in the box will be worth more than a few rumpled notes from a till, so the minor escalation is worth it, if you... En wel, je moet het eerst doen en dan krijg je geen geld. En 2 keer krijg je wel geld. Dat is eigenlijk opwarming. De sneeuw verkloot alles. De sneeuw is gladdig. Wat? Nee, kan ik niet meer. Ja, wauw! Stappen! Nee, gij.